In deze omkrieten moet de fabriek komen, in de buurt van de Oren-Trijenfabrieken. Het Jereveen wordt zo het klopjende het van een zuivel. De melkweg naar Friesland, ja, daar zijn we hartstikke blij mee. En niet alleen voor Heerenveen, maar voor de hele provincie is dit een opsteken dat het hier zo goed gaat. En we zijn nu in gesprek met een geïnteresseerde zuivelaar. En dat Chinese bedrijf komt naar alle gedachten in 2015. De zuivelsector smiet een soort werkgelegenheid op voor het vingen. Alleen nog dit jaar al 1000 nieuwe banen. Voor de werkgelegenheid is dat natuurlijk altijd welkom, want in Friesland kunnen we wel werk gebruiken, zeker in deze tijd. De kaartenbak van het UWV wordt flink trolluchtig, op zoek naar goed personeel. Er zijn al de eerste mensen uitgehaald om in een opleidingstraject geplaatst te worden, om straks klaar te zijn als de fabriek gaat draaien. Het bedrijf Ewer liet zelfs meesken op. Maar Middelburg en Hegerskwal hadden handen imakoslijn om opleidings op te zetten. Likas Hogeschool van Haarlarenstein. Wij hebben een plan gemaakt om omscholings- en bijscholingscursussen te maken die wij nog kunnen geven voor september dit jaar. Om een aantal beroepscategorieën om te scholen, zodat ze ook geschikt zijn om in de zuivel te kunnen gaan werken. De bedoeling is, als wij in februari wat subsidie krijgen van de provincie, dat wij nog klaar zijn voor 1 september met de eerste groep mensen om die om te scholen. En verder zijn we nu al bezig met Friesland Campina bijvoorbeeld om daar 20 stagiaires te plaatsen. Zodat die ook heel snel daarna in de voedingsmiddelenindustrie terecht kunnen.